Van hieruit gaat de parade plaatsvinden. Johan Willem Frieso-kapel, 200 danseressen, alles wat erbij komt kijken. Die lopen het veld op en maken hun ererondje. En dan zal dus het hele protocol afgewerkt worden met de vlaggen hijsen en de toeters en bellen van het dak erbij. Het is haast een militaire operatie, de opbouw van het Olympisch dorp op het Jereveen. En daarom is het misschien maar goed dat een militair de leiding had. Bouke Eekma, projectofficier van de Special Olympics, liet u roem. Dit is een stuk van de locatie die we gaan gebruiken. Hier aan deze kant komen nog 4 tenten erbij, dus deze en nog 3. En dat betekent dat we 12.000 vierkante meter hier hebben. Ik van de tintenbouwen zit er een soort werk bij de Special Olympics. En dit is toch wat oors als een dorpsfeest. Ja, dit is gewoon weer iets anders. Ik bedoel, dorpsfeest, dat weet je. Feest maken, donderdagavond je tentje klaar hebben en hier komt gewoon meer bij kijken. Dus in deze tent komen volgende week 320 mensen te slapen. Dat zou je nou nog niet zeggen, maar gaat echt gebeuren. Zo gauw als het moeilijk wordt, dan kun je het ook alleen niet meer zelf. En dan heb je mensen nodig die in de organisatie, net als ik, toch wel redelijk de weg weten. En zich alleen maar daarop kunnen focussen waar op dat moment de prioriteit ligt. Nou, het is natuurlijk altijd leuk om een stukje maatschappelijke ondersteuning te doen. Dat is voor ons belangrijk en voor mij. Er zijn maar een 1500 vrijwilligers in Spier om 2000 mensen sporten te litten en te huisvesten. Wij gaan met 9 verschillende dieetvormen werken, waar dus echt hele cruciale diëten bij zitten. Die worden op naam verstrekt. Ja, sanitair belang is duidelijk. Het effect daarvan is dat sanitair de duurste situatie is zo'n beetje van het hele evenement. Dit is de heren toiletvoorziening. Hiernaast heb ik een dames toiletvoorziening. En van deze unit heb ik ongeveer 4 keer de capaciteit. En dat is meer dan voldoende om dus de mensen te kunnen laten doen waar de natuur ze toe aanzet. Klinkt heel stom. Ik heb natuurlijk zin aan het hele evenement, maar ik heb eigenlijk het meeste zin aan de maandagmiddag na het evenement. En dan terugkijken, daar heb ik het meeste zin aan.